De politie ziet de dieren van een oerval op een bejaarde vrouw. Het slachtoffer waard van de morgen in haar roes op een jouwer oerval troch een ongeveer 20-jarige man met een mes. De oervaller giet er maar jild van troch. Via Burgernet binnen mensen oproepen naar de dier eruit te zien. Op de Ljouwte Vleenbasis wordt takken hier minder vleien. Dat komt onder oren omdat de grote internationale wapeninstructie net trok jet vanwege te min belangstelling. Boven dat is de basis 2 maanden dicht in verband met onderhoud onder de startbaan en wordt het al F-16's waarom bracht door bezuinigings. De ijswegencentrale van het Jedderen Wim-Britsere deel wil ambulances slieden om eerste hulp te verlenen op het ijs. Wie de drukte op het ijs in februari doen een soort rieders verwoenings op en wie het dreig om harden bij de hulpverleners te brengen. Boven dat binnen de maanden en vjetten min te bereiken voor ambulances. Dierentuin de Apenheul in Apeldoorn is op zoek naar een Friese familie die ter mogelijk haar fototestel kwijtrek is. De camera is bij werkzaamheden in een graft gevonden. Op een van de 400 foto's is een grote jidje staan te zien met Friese vlagjes erop. De Apenheul denkt daarom dat het om vriezen gaat. Joen heeft vannacht een meest beroemde loft, de kim mist ontstaan en de temperatuur leidt om de zonnegraden heen. Ik morgen is de kans op dichte mist, later brengt de zinnen terug, het wordt dan zo'n 10 graden.